wij spelen sinds 2000, eind 2017. Toen ben we begonnen. Ja, in november. En een maand, toen hebben we besloten om te gaan spelen samen. En een maand later steden we in de Westerheen op het podium. En daar is begonnen. 2017 dus. Admiraliteitsdagen, thuisfeestje. Ja, het thuisfeest, ja, wij vinden het heel leuk om hier ook op te spelen. En, wij doen heel vaak, we zitten wel wat in de regio. En, maar ja, Dokkum is toch hartstikke leuk. 3 jaar of 2 jaar hebben we volgens mij ook op de Admiraliteitsdagen spelen. Ja, de thuiswedstrijd is altijd leuk. Dus voor bekende spelers is het top. Ja. Het is echt wel heel leuk. Het publiek wat je langs komt rennen, vernam echt dat ze gewoon echt doelbewust je jaren de muziek terwijl ze je heen rennen. En hele prachtige mensen het echt staan blijven om te luisteren. De reacties zijn heel positief. Qua muziek wat wij spelen. Het is toch iets oors wat je in het algemeen al op de Admiraliteitsdagen juiste. Daar zit wel een beetje een alternatieve hoek, maar dat wordt echt heel positief ontvangen. Dus ja. En het applaus, dat weer geweldig. Ja, hartstikke leuk. Ja, en wij draaien heel hoog spelen, dus nooit leggen we wel aardig uit.